Herinner je je die crisis nog? Ja, natuurlijk zul je zeggen. Ja, natuurlijk. Maar vind je dan ook niet dat nu het beter gaat, iedereen dat terug zou moeten zien? Ja, natuurlijk. Toch betalen grote bedrijven weinig tot geen belasting over hun winst. En nee, dat vloeit niet naar beneden. Het komt er gewoon op neer dat aandeelhouders nog meer geld hebben. Terwijl belastinggeld nodig is om te investeren. Het onderwijs, de zorg, onze politie. Het is hier een paradijs. Een belastingparadijs. Voor multinationals wel te verstaan. Ook al mogen we belastingparadijs officieel niet meer zeggen. Belastingontwijking moeten we aanpakken. En een eerlijk Europa moet ervoor zorgen dat grote bedrijven hun aandeel betalen. Bijvoorbeeld door minimumtarieven voor de winstbelasting in te stellen. Om zo de race naar de bodem in Europese landen te stoppen. Want die bedrijven, die profiteren van de Europese samenwerking. Zoals door de vrije grenzen tussen EU-landen, waardoor er een Europese markt is ontstaan. In het afgelopen decennium hebben casinokapitalisten Europa op het spel gezet. Bankiers namen grote risico's. Toen het misging, werden banken gered met belastinggeld. Dat mag niet nog een keer gebeuren. Daarom moeten banken zelf opdraaien voor mogelijke verliezen als dat een gevolg is van het nemen van te grote risico's. Veel werkgevers misbruiken het vrije verkeer van werknemers in de EU, waardoor mensen uit andere Europese landen worden uitgebuit, terwijl mensen in eigen land hun werk kwijtraken. Europa moet strijden tegen die oneerlijke concurrentie op de arbeidsmarkt en opkomen voor gelijk loon, voor gelijk werk door mannen en vrouwen. De crisis heeft tegenstellingen aangejaagd en het populisme de wind in de zeilen geblazen. Als Europa alleen de belangen van grote bedrijven bedient en ons niet beschermt tegen de gevolgen van globaliseren, dan is het niet gek dat mensen hun vertrouwen in de politiek kwijtraken. Een nieuw Europa moet leiderschap tonen en uitdagingen aangaan.